Maar als het dan per ongeluk gaat, is het dan ook nodig? Moet ik dan per se sorry zeggen of is dat overbodig? Sorry zeggen, dat is iets, dat vind ik niet zo fijn. Sorry zeggen is niet leuk, het kan zo moeilijk zijn. Sorry zeggen, dat is iets, dat doe ik niet zo graag. En als ik het dan toch moet doen, dan liever niet vandaag. Sorry zeggen vind ik soms een beetje flauwekul. Want als die ander nou begon, dan is het niet mijn schuld. Maar als hij nou geen sorry zegt, voel ik me rot van binnen. Dan wil ik wel de eerste zijn, want iemand moet